Gezellige stritten met mooie oude huizen en smoeke terrassen. Vanzelfs die gezellig. Maar dat is net wat het mooi maakt. Zie, je moet naar de skiertjes zien in de huizen. Je hebt iets bij alles beter geweest wel. Ja, maar Jim shirt net wat ik shirt. Ik ben wat de cultuurlijker als Jim. Ik zit je in bewijzen. Ik zie je micro's mooi in de skiertjes. Zes vol? Goh, wow. Hey, we zien. Zwart-wit hè? Mooi man. Oké, even zonder kijken nou. Dit is toch vet? Toch? Ik bedoel, het is toch prachtig om te weten dat zo'n 100-ieling, dat nou precies hetzelfde eruit ziet. Die oergroep pakken, het nou dezelfde gebouwen als Dino. Friesland ziet zo wat vol met zulke mooie oude gebouwen. Hoe is dat ooit in Nieuw-Zeeland, Saskia? Ja, als er één ding is wat ik hier mis in Nieuw-Zeeland, dan is dat het wel. Gezellige stritten met mooie oude huizen en smoeke terrassen. Want dat sjost je bijna net, zelfs net in de binnensteden. En dat het er mooi zien met de skiernis van Nieuw-Zeeland. Die is volle jonger dan die van Nederland. En daardoor hebben we volle minder historische invloeden in de architectuur. Ik wie de Nieuw-Zeelanders hier iets volle minder rijk dan de Nederlanders. En daardoor bouwen ze sobere, simpele huizen zonder te volle franje. Hier en daar zie je nog wel eens een huis in de Victoriaanse stijl, zoals hier achter mij. En die binnen vaak bouwd door rijke Engelsen. En dat binnen wel hele mooie huizen. Zoals misschien wel wist, is Nieuw-Zeeland volle grutter dan Nederland. Nederland past al zo eens een heel keer in Nieuw-Zeeland. Dat hebben we hier maar 5 miljoen mensen wonen, terwijl we in Nederland zo'n 70 miljoen woningen hebben. Daardoor gaan we hier volle meer ruimte en dat heeft weer invloed op de huizen die we bouwen. Want meer ruimte betekent goedkoop groen. Dus bouwen de meeste mensen in de breedte in plaats van in de hichte en zocht je volle meer bungalows. En de meeste huizen hebben een lekkere grote tuin. Ja, in Nederland is dat wel los. In Nederland is de bevolkingsdichtheid volle heger als in Nieuw-Zeeland. Daarom wat we toekenwijzen bedenken om meer huizen op minder land te kennen. Zoals Saskia al zei, bouwen we dus in de hichten. Daarom is het heel normaal om appartementen te bouwen zoals deze te zien in grote steden. En dat is al heel langzaam. Ik bedoel, we broeken als sinds begin vorige eeuw al heegbouw voor Wenningen. Een oorgroot verschil binnen de materialen. Zo worden een protte huizen hier van hout bouwd, zowel van binnen als van buiten. Hout we hier iets namelijk heel goedkoop, omdat we hier een soort bossen en dus bjem hebben. En daarnaast is hout veiliger in het geval van een aardbeving, omdat het beter mooi houdt. Ja, en omdat Nieuw-Zeeland zo volle spectaculaire landschappen had, passen de architecten hun ontwerp dergelijk vaker voor. Een prottehuizen binnen sabouwt dat de bewoners een prachtig zicht hebben op de natuur om haar heen. Wij hebben bij Gelieks een extra groot ruit, zodat we een mooi zicht hebben op de berg achter ons. En vanuit deze kant kunnen we perfecte zee zien. Wow, daar wil ik wel eens een foto van maatje. Mooi om te zien, werd in huis op de vrouw ziet, dus zorg ik even voor oren behoeften en oren huizen. Wat een dreig kar. Hey. In wat voor huis zou je in blijven, Benny? Let het weten in de comments.